Leerlingen van een aantal scholen en onderbanken hebben de afgelopen tijd bijhotels gemaakt. Zo ook hier in Schinveld. De hotels zijn niet bedoeld om honing te verzamelen. Ze zijn bedoeld voor een heel andere soort bij. Deze hotels zijn voor solitaire bijen. Dat is iets anders dan de honingbij. Maar in principe verzet die solitaire bij 1 op 120 meer dan een honingbij. Dus als je over stuifmeel hebt verspreiden, doet deze dus 120 keer meer werk dan de honingbij. Want de honingbij is dus, wordt geëxploiteerd door de imker. Voordat de leerlingen de hotels gingen maken, hebben ze eerst uitleg gekregen over het beestje. We zijn nu een bijenhotel aan het maken. Dat alle bijen daar eitjes in kunnen leggen, dat die weer uitkomen. En daar... Hoe werkt dat dan? Dan vliegen eigenlijk die bijtjes gewoon in die gaten. En dan daar kunnen ze dan eten en dan kunnen ze de eitjes slaan en dan kunnen ze daarna er gewoon weer uitvliegen. Is dat nodig dan? Ja, want anders kunnen de bijen die kunnen geen eitjes slaan. De hotels zijn nodig omdat het leefklimaat van het dier is veranderd. Vroeger was het anders. Toen waren er veel meer bomen die verouderd waren, waar gaatjes in waren, waar de bijen een plaatsje in vonden of maakten. Dus nu moeten we ze een beetje helpen. Ze zijn nu ook wat meer door de landbouw toch bedreigd aan het worden. En voor hoeveel bijenhotels hebben we in totaal? Ik heb 220 bijenhotels laten maken. En daar gaan er een stel van naar de school. Er zullen er ook nog tussen 18 mei en 31 mei een stel vanuit de heemtuin kinderen gratis kunnen vullen. Het vindt zijn weg wel. De bijhotels blijven niet op school. Ze krijgen een heel apart plekje. Ja, die worden ergens opgehangen en dan kunnen dan bijtjes erin gaan. Ben je niet bang dat de bijen gaan steken dan? Nee, niet echt. Zijn er geen gevaarlijke beesten dan? Bijen steken niet zo snel, alleen als je zo gaat slaan. Ja. En jullie gaan ze niet slaan? Nee, gewoon weglopen anders. Gaat volgend jaar weer behoorlijk zoomen in onderbanken dan? Het gaat volgend jaar behoorlijk zoomen en daar zijn wij als IVN heel erg blij mee.